29 juli, de datum zit Rob van Dongen van Friesland Campina nog vast in het onthoud. Op die dag breekt een grote brand uit bij het fabriek van Friesland Campina in Gerkes-Kleester. Net in record verwonnen, maar de impact is grut. Om de productie weer op gang te krijgen, moet er eerst een heel soort sloopt en opknapt worden. Ja, er is ontzettend veel op dit terrein gebeurd. Je ziet daar nog echt wel de brandresten in het dak. Daar is het pekellokaal, daar is het dak van verwoest. Daar komt nog een hele nieuwe constructie op. En hier stond eigenlijk het oude pakhuis, wat dus helemaal gesloopt is nu. Het wordt maar liefst 80 uren, ons de brandwacht het vuur Hildal onder controle heeft. Hoe de oorzaak van de brand is nog altijd niet bekend en ik de financiële ski is lastig in te schatten. Ook daar kunnen we op dit moment nog steeds geen cijfers over geven. We hebben natuurlijk nog steeds schade, want we produceren nog niet op vol volume. Maar dat zullen we begin volgend jaar, bij de bekendmaking van de jaarcijfers, zullen we ook het schadebedrag kunnen noemen. De wiengeruchten van wil Friesland Campina wel verder gaan in Gerkes-Kleester, moeten we weer de boel alles weer opbouwen of moeten we op een oorplak verder gaan? Hoe stem je daar nou in? Nou, we hebben ons nu gericht op de korte termijn en zo snel mogelijk hervatten van de productie. Daar wordt volop aan gewerkt, daar investeren we ook weer volop. Hoe we dit kaaspakhuis herbouwen, dat is op dit moment nog niet bekend. Daar wordt nog naar gekeken wat de beste oplossing zou kunnen zijn.